zijn we hier een keer sterkste man van de wereld in China. En voor het eerst in China, Jontje. Jonger dan Jontje. Kwamen er net zo volle mensen die komen naar China, toch? Want wij al, mijn wedstrijd. En de 20 sterkste man van de wereld, die moest eerst naar Londen. En daar kwamen al die bij elkaar. Met British Airways, met vliegtuig naar Hongkong. En toen met boot en auto's naar China in. Panjong, een hele grote stad. En daar winnen we maar 20 allersterkste van de hele wereld. En, maar wat moesten we? We moesten eerst naar de dierentuin. Nou, de winnen panda's. Prachtig om te zien, even panda weer. Maar die is zeker een olifant in. Olifanten en daar hingen ze grote touwen om. En wat hier de bedoeling? Wij moesten maar 20 en dan loeken ze de olifant, touwloeken. Camera's erbij en nou ja, ik denk 20 sterke man, dat moet toch wel. Dat moet toch geen probleem zijn voor u. Dus wij alle 20 op touw en de olifant aan de andere kant en top. En de olifant start en rent samen, mooi is alle 20 vet. Sleep er alle 20 gewoon achteraan. Dat is het. Jonkies, dus dan just dan even hoe sterk het, de natuur is, een beest, een olifant. Sterker als is 20, in ieder geval om het te zien. Zo, heb ik wel. Ik moet de trein loopt en vliegtuigen loopt, so dat kan al. En dan zit mij down en dan moest het met een voet achter een balken zitten en dan kist. Ik kan heel soort kracht zetten en dat is dan, ja, dat wel rally. Maar dan kan ik begrijpen dat een olifant aan een draai loopt of aan een vliegtuig loopt. Dat hij gewoon, nou, maar draaf gaat dat wij heb ik al loeken kennen. Dus dat is even mijn verhaal. Ik ben wel sterk, we winnen ik wel heel sterk, maar ja. Een olifant of een gorilla, nee ja, die ben sterker dan dus.